Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we wederom bij Rentmobil in Wesseling in Duitsland. Ik ben hier vaak omdat dit een van de grootste dealers is in Duitsland. En ze zijn behoorlijk aan het uitbreiden. Kijk, hierachter bijvoorbeeld wordt er een nieuwe werkplaats voor 16 voertuigen gemaakt. Zodat ook niet-klanten hier geholpen kunnen worden in de toekomst. En in deze video behandelen we deze Knaus 650 die op basis staat van een M&N chassis. Deze M&N is een 4-pitter op diesel en levert 177 pk. Het verbruik ligt dan bij 1 op 10. Verder ook hier is er veel werkruimte rond de motor. Deze Knaus Sensation is 6,89 meter lang, 2,20 meter breed en 2,93 meter hoog. En zoals gewoonlijk gaan we eerst een toertje buitenom doen. En als we de buitenkant hebben gezien, dan gaan we binnenin kijken. Met deze camper heeft M&N eindelijk een lichte voertuig ontwikkeld. Die gebruikt kan worden als basis voor een camper van 3,5 ton. En als je de deuren opent of sluit, dan waan je of als je een deur van een vrachtwagen opent. Het is een hele ruime deur en uiteraard volledig uitgerust. De ingangsdeur is stevig en volledig afgewerkt. En heeft een hele stevige deurgreep. En de deur zelf wordt boven alsmede onder vergrendeld. Zeer praktisch en mooi zijn de ramen die getint uitgevoerd zijn. En boven de deur bevindt zich een mooie grote ledlamp die op 2 standen geschakeld kan worden. Iets verder naar achteren bevindt zich het compartiment waar de gasflessen geplaatst worden. Er kunnen hier 2 gasflessen geplaatst worden en het hele systeem is uitgerust met een crashtsensor. Wat ik jammer vind is dat nieuwe modellen nog steeds uitgerust worden met een ouderwetse klemsysteem van de deuren. Deze drogen snel uit en breken dan af en dan blijft de deur ook niet meer zitten. Praktisch is dat alle deuren met 1 handgreep worden geopend. En dat de deuren toch vergrendeld worden, zowel boven als beneden. Dit model staat op 16 inch lichtmetalen velgen van MAN. De hekgarage is zeer praktisch en lekker hoog. En superhandig zijn deze rails die aan beide zijden van de garage zitten om spullen vast te zetten. De ogen kunnen verplaatst worden over de rail. Verder vinden we niet zo heel veel opbergruimte achter. De elektrische huishouding is goed geregeld. Er liggen 2 grote AMG batterijen erin. Dit is de 12 volt zekeringenkast van het woongedeelte. Daaronder hebben we dan nog een booster. Daarboven bevindt zich de 220 groepenkast met daarnaast de omvormer. En de hoofdschakelaar bevindt zich onder de omvormer. Dit model beschikt over een cassettetoilet.
En achter deze klep bevindt zich de verswatertank. En dit is de inrichting voor de waterfilter. En door deze dop eraf te draaien kunnen we het verse water bijvullen. En naast de waterfilter hebben we 2 draaiknoppen waarmee we of het verse water kunnen lozen of het grijs water kunnen lozen. En net achter het achterwiel bevindt zich de aansluiting voor 220 volt van buitenaf. En redelijk standaard bij de bestuurdersdeur bevindt zich het klepje waar we de diesel kunnen bijvullen en de AdBlue. Functies die op de bestuurdersdeur te vinden zijn, is een knop om de deuren te vergrendelen en te openen. Om beide ramen te kunnen sluiten of te openen. En via deze knop stellen we de buitenspiegels af. De poten van de markies laten zich heel makkelijk uitschuiven. We trekken hier dit gedeelte naar buiten. En dan kunnen we de poot vervolgens heel makkelijk eruit halen en naar buiten schuiven. De markies is 3,55 meter lang en 2,50 meter breed. En dat biedt voldoende plaats voor 2 personen hieronder, lekker in de schaduw. Ik vind de cabine zeer gelikt eruit zien, super strak ontwerp. Met heel veel opties erop. Links achter het stuur bevindt zich de knop waar de verlichting bediend kan worden. En rechts daarvan bevindt zich een knop waarmee we de koplampen omhoog en omlaag kunnen stellen. En met de knop hieronder zetten we het alarm in de camper aan of uit. Super handig en slim opgelost zijn deze bekerhouders. Want die kunnen we namelijk eruit trekken en vervolgens ergens anders in stoppen. De tellers zijn zeer goed en duidelijk af te lezen. En het stuur is multifunctioneel. Links op het stuur, daar bevindt zich de bediening van de cruise control. En daaronder kunnen we het geluid van de audio harder en zachter zetten. En rechts op het stuur, dan hebben we hier een knopje. Als we die indrukken en we klikken hier bijvoorbeeld op rechts, dan kunnen we vervolgens in het menu verschillende opties kiezen. In het menu kunnen we via deze knop naar boven en beneden scrollen. Met de knop hieronder, dat is een zoekfunctie om bijvoorbeeld naar de volgende zender te gaan of naar het volgende nummer. In het midden bevindt zich een multimedia center met een flink groot scherm. Via deze knop komen we bij navigatie terecht. Via deze knop kunnen we kiezen voor verschillende apps. Via de knop Car krijgen we de volledige autostatus te zien. En hieronder bevindt zich de menukop. En dan komen we bij alle functies van deze multimedia center uit. Deze MAN is een automaat met 8 versnellingen die ook eventueel handmatig geschakeld kan worden. En onder het multimedia center, daar bevinden zich de knoppen voor de airconditioning en de verwarming. En daar nog iets onder, daar vinden we de meters van de luchtvering van achteren. De stoelen kunnen we in verschillende posities verstellen. Bijvoorbeeld als we via deze knop kunnen we de stoel omhoog brengen of naar beneden. En met deze knop op de hoek kunnen we de zitting harder en zachter maken en ook de rugleuning. En in deze luxe camper mag natuurlijk het elektrische trappetje niet ontbreken. Om het insect buiten te houden, doen we eenvoudig dit voordeur dicht. De deur van de camper laat zich makkelijk vastzetten door dit systeem. En dit systeem is robuust genoeg, kijk maar. Het heeft veel druk nodig om eruit geklikt te worden. De voorstoelen kunnen gedraaid worden naar het woongedeelte. Dit gaat heel erg simpel. Hier zit een knop, die druk je in en dan draait de stoel.
heel makkelijk naar de binnenkant van de camper. Deze stoelen zitten super comfortabel. Dat is natuurlijk ook logisch, want we kunnen alles instellen. En als je een beetje problemen met je rug hebt of zo, is dit grandioos. Dan trekken we hier aan de knop beneden en dan draaien we het onderblad helemaal om. En zo heeft iedereen prima plaats aan tafel. De bekleding bestaat uit suède en stof. Helaas is de opbergruimte voor bij het zitgedeelte wat beperkt, alsmede voor bij de cabine boven. En wat mij nu net opvalt, is dat in dit model geen verduisteringsgordijn zit bij de voorruit. Met het ontwerp van deze camper hebben ze zeker oog voor design gehad. Bij dit raam, bij de zithoek, hebben we bijvoorbeeld een mooi voorgordijntje. We hebben nog een gordijntje wat omhoog en omlaag kan. En uiteraard is het raam uitgerust met hoor- en verduisteringgordijn. Wat echt heerlijk is de hoeveelheid licht van buitenaf wat binnen het woongedeelte valt. Er ligt ook een prachtige mooie planken vloerstructuur in deze camper. Overal in de camper vinden we extra 220 volt stopcontacten en hier en daar een USB-poort. En echt heerlijk is de knoppen van de verlichting overal in de camper. Ze zijn goed aangeduid voor waar en welk licht het is. Ook is er een televisie aanwezig in het woongedeelte, die we namelijk ook nog uit kunnen schuiven. Gaat lekker ver naar buiten. Het is verbonden met de automatische schotel die op het dak staat. Een slim trucje natuurlijk is, om de werkruimte in de keuken iets te vergroten, is hier aan de zijkant dit extra plankje. En er is een kooktoestel met twee redelijk grote kookpitten. Persoonlijk vind ik het een beetje te krap. Ik heb er liever een derde erbij. En ook hier weer een prachtige designkraan. Alleen jammer weer is, hier ontbreekt een plaatje boven de spoelbak. Bergruimte bij de keuken is er meer dan genoeg. In de bovenste la onder het keukenblad hebben we ook nog een bestekla. En alles sluit met soft closing. En hou je van een koel biertje, dan hebben we hier genoeg plaats in deze de Ford koelkast met ingebouwd vriesvak. Om ruimte te besparen hebben ze slim gebruik gemaakt van een lamellendeurtje voor de douchecel. En er is een prachtige LED-verlichting in de spiegel ingebouwd. Er is ruimte voldoende om rustig op het toilet te zitten, maar als je wilt douchen, dan kan de douche separaat gemaakt worden van het toiletgedeelte, zodat dat droog blijft. En dat is natuurlijk super slim, want daardoor heb ik hier in het douchegedeelte nu ook veel ruimte boven mijn hoofd en ik kan me ook goed draaien hier. Ik ga even douchen. Zeer prettig is de ruime instap naar het bed toe. En er zijn twee vrij grote eenpersoonsbedden die zeer comfortabel liggen. Ook is makkelijk het bereik naar de 220 volt en USB-poort of hier naar de verlichting. En makkelijk is dit separate leeslampje bij mijn hoofd. En ook is er nog een extra aansluiting om eventueel een televisie in het bedgedeelte op te hangen. En omdat we bij de voorruit geen verduisteringsgordijn hebben, is het heel prettig dat we hier een gordijntje hebben wat we dicht kunnen schuiven. Achter in de slaapkamer hebben we gelukkig wel wat meer opbergruimte. En van deze twee eenpersoonsbedden kunnen we ook één groot matras maken. We kunnen hier een plaat onder zetten en een stuk extra matras erbovenin plaatsen. Een groot nadeel van dit systeem is dat deze plaat ergens weer opgeborgen moet worden daarna, want die kunnen we niet inschuiven. En voor de warme, zwoele zomers hebben ze in dit model een airconditioning ingebouwd. En boven de deur hebben we links het controlepaneel van de Truma verwarmingsinstallatie. In het midden de knop van de buitenverlichting die we zachter en harder kunnen laten branden. En rechts kunnen we de accu's en de watertanks controleren. Deze knaus, T-Fan,
640 meg Vensation op basis van een MAN chassis. Kost zoals die hier staat €89.289. Hij is toegelaten voor 4 personen, maar er zijn maar 2 slaapplaatsen. Dus dat maakt het voor mij meer een 2-persoonscamper dan een 4-persoons familiecamper. Met welke kosten moeten we nu rekening houden met een aanschaf als een camper als deze? De wegenbelasting zal ongeveer zo'n €287 per 3 maanden bedragen in Nederland. U dient rekening te houden met een gemiddeld verbruik van 1 op 10. Wettelijk is bepaald dat ook een camper 2 jaar garantie heeft. Natuurlijk mag de garantietermijn verlengd worden. Ook belangrijk is een doorlopende reisverzekering. Deze zal ongeveer zo'n €60 per jaar bedragen. Afhankelijk van een stalling binnen of buiten bent u ongeveer tussen de €300 en €1200 per jaar kwijt. Bij een nieuwe camper zoals deze moet u toch de eerste jaren even rekening houden met ongeveer een afschrijven van €10.000 per jaar. En om een nieuwe camper zoals deze te verzekeren, dient deze in ieder geval minimaal beveiligd te zijn. En afhankelijk van uw persoonlijke omstandigheden bedraagt een all-risk verzekering zo'n €220 per maand. En dat kan fors minder worden als u al die jaren al no-claim hebt opgebouwd. Vond u dit nou een interessante video en u bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan niet te abonneren. En wij bedanken u uiteraard voor het kijken naar deze video. En volgende week donderdag staat er weer een nieuwe video voor u klaar.